Goed. Ik zit hier te praten met Ronald van Woensel. En Ronald van Woensel die ken ik al een jaar of 20 of 25. En hij heeft al de meest uitgebreide hoeveelheid software gemaakt. En heel veel ervaring met Bluetooth. Hij heeft de afgelopen 5, 6 jaar met Bluetooth gewerkt. We gaan er even over praten of Bluetooth nu eigenlijk wel een goede basis is om die contactapp te doen. En als we het op een gegeven moment gaan uitrollen over Nederland, wat voor problemen we dan tegenkomen. Ronald. Eerst even een beetje, even, wat is jouw achtergrond? Wat voor software heb je allemaal gemaakt in je leven? Ja, al 35 jaar in de IT, dus noem maar op. Logistiek, ja. We zijn met apps bezig geweest, we zijn met, maar vooral ook met beacons bezig geweest. En beacons internationale document management systemen, magazijnsystemen heb je gemaakt. Je hebt een stuk of 5 bedrijven opgericht en daarna weer verkocht. En nu ben je dan bezig met beacon systemen. Wat doe je daarmee met die beacon systemen? We zijn vooral afgestapt van beacon systemen. Dus, ja, dus we zijn 6 jaar lang met beacon technologie bezig geweest. We gebruiken het nu wel voor een aantal klanten voor hele specifieke dingen. Maar gewoon puur vanwege de onbetrouwbaarheid zijn we eigenlijk steeds minder met beacon. En dat is eigenlijk Bluetooth techniek bezig. Ja, en wat is dat? Waar doe je met Bluetooth techniek op de omling? Nou, we meten onder andere voor een grote supermarkt meten wij bezoek aan schappen in de winkels. Dus in welke gebieden, komt men in de koffieafdeling, komt men in de frisdrankafdeling. Dat soort dingen meten wij bij een supermarkt waarvan ik de naam niet mag noemen. Nee, we kennen dat soort supermarkten. En je doet het ook voor hele grote frisdrankbedrijven waar we de naam ook niet van gaan noemen. Nee, maar jij kijkt gewoon Bluetooth al waar iedereen zit en van welke winkel naar welke winkel ze gaan. En je geeft eigenlijk informatie anoniem over stromen bezoekers. Ja, dat klopt. Wij aggregeren data over bezoeken. Dat doen wij met verschillende technieken. Met GPS doen we dat. We doen dat omdat werkt eigenlijk veel betrouwbaarder. We deden het in het verleden ook met beacons. En dat was Bluetooth technologie. En dat heeft een groot aantal nadelen. En de nadelen zijn van je pakt lang niet al iedereen op. En wat je ziet is dat Bluetooth technologie in iOS is het redelijk betrouwbaar. Daar is bijvoorbeeld de chips gecalibreerd. Dan weet je ongeveer wat de zendsterkte is, et cetera. Maar ja. Op Android, daar gaat het alle kanten op. De Samsungs zijn super gevoelig en pikken signalen van heel ver op, 30, 40 meter. Terwijl sommige andere merken echt heel ongevoelig zijn. Er moet je een paar meter erbij zijn, wil je überhaupt een signaaltje pakken. Dus wij zijn tot de conclusie gekomen dat überhaupt afstandsmeten met Bluetooth sowieso niet aan de orde is. Door de radiotechniek, je krijgt allerlei reflecties en zo, kan je soms hebben dat je in een ruimte zit waar je dus 30 meter iemand kan zien. Mm-hmm. En als je een meter opschuift, dan kom je in een ander patroon, andere reflectiepatroon, andere knopen en toppen en pieken en dalen patroon heb je in zo'n ruimte. En dan ontvang je ineens helemaal niks meer. Ja, en jij hebt nu, in Nederland doe je het met miljoenen telefoons, hè? Dus je hebt echt alles gewoon gezien. Ja, wij gebruiken nu ongeveer 2 miljoen installs van een app. Dat is een app die wij gebruiken om dit soort metingen te doen. Mensen geven dan toestemming dat je dat mag gebruiken. En dat zijn gewoon grote populaire apps die mensen hebben voor nieuws en dat soort zaken. En dat soort dingen. En dan... In een aantal top 10 apps van grote Nederlandse apps waar wij dit op Android en iOS dit soort dingen doen. Ja, en daar doe jij hele bijzondere dingen mee, want jij kunt inderdaad zien van dat klanten van de ene supermarkt naar de andere supermarkt gaan en hoe vaak ze erheen gaan en dat soort zaken. Allemaal anoniem, maar ongelooflijk. Het gaat ook nooit over één persoon, maar het gaat over de grote stromen. Als we nu een contactapp zouden hebben met die nu, vandaag is er een Appofon geweest en ik heb de hele dag zitten kijken naar allemaal voorstellen. Alles gaat op basis van Bluetooth. Bluetooth, Bluetooth, Bluetooth. En het gaat erom of ik bij jou in de buurt ben geweest. 1,5 meter, 2 meter, 3 meter. Daar zeggen ze dat je dat dan qua sensitivity kunt instellen. En daarna, als ik dan op een gegeven moment merk 2 weken later dat ik corona heb, dan krijgen al die mensen die ik dan gezien heb de afgelopen weken een signaaltje. U heeft iemand ontmoet die corona heeft. Als we dan zoiets zouden doen en 60% van Nederland zou het gebruiken. Je hebt er nu 2 miljoen, maar dat maakt niet zoveel uit of het dan 10 miljoen is. Wat voor problemen krijgen we dan? Nou, 1 is dat je dus gaat krijgen dat je de afstand niet nauwkeurig genoeg is. Dat je dus mensen oppikt op 30 meter en sommigen zie je helemaal niet. Ook als die op 2 meter van jou staan. 2 is dat je met heel veel problemen krijgt met verschillende soorten chips in de enorme variëteit in Android-toestellen. Uh-huh. Waardoor je dus allerlei...
wil je daar afstand mee gaan meten, dan moet je elk Android-toestel om te beginnen, moet je dat gaan kalibreren, hoe hard ze zenden en hoe ze ontvangen. Ja. Want alle antenne-technologie die ze gebruiken, is allemaal anders. Dat is zo, dat is, ja. Daar zijn wij eigenlijk mee, wij zijn eigenlijk tot de conclusie gekomen met Bluetooth kan je geen afstand meten. Dat is gewoon onmogelijk. Dat de variatie is... Ja, en dan ook inderdaad, de ene gaat door muren heen en de andere al helemaal niet. Dus wat dat betreft... Ja, het reflectiepatroon is enorm. En wat je bijvoorbeeld ziet is als je een muur... Dan gaat het... Nou, de muur is redelijk goed bestand tegen Bluetooth-signalen. Maar als je bijvoorbeeld een deur hebt met een kiertje onder de deur... Dan lekt zo'n signaal gewoon onder de deur door. En dan heb je aan de andere kant net zoveel signaal als de ene kant. Dus dat soort dingen heb je. Dus het is een heel, heel verraderlijk patroon heb je van die Bluetooth-signalen. Waarbij je eigenlijk niet... op sommige momenten niet weet wanneer je nou wel, wanneer je nou geen signaal hebt. Betonnen muren is niet zo'n probleem. Daar gaat het redelijk slecht doorheen. Dus dat dempt behoorlijk. Oké. Wat zijn er meer? Dus A, we kunnen geen afstand meten. B, er zijn heel veel verschillende chips. Dus de telefoon, de app moet dan geschikt gemaakt worden voor alle verschillende soorten Bluetooth chipsets. Ja, en dan nog, hè. Dus je dus een... Stel, ik heb de app ingeregeld dat daar, ik kan precies tot 2 meter zie ik mensen. Nou, dan zou je zien dat je buiten, als je in de open lucht staat, iemand 30 meter verderop en die pikt zomaar een signaal op. Gewoon omdat hij tegen een muur staat waarop hij een reflectie krijgt. Dus je krijgt heel veel false positive van mensen met wie je in de buurt bent geweest, denkt de app. Maar dat is helemaal niet zo. Die hebben gewoon 30, 40 meter verderop gezeten. Maar ook false negatives. Dus hoe zou je false negatives krijgen? Ja, gewoon doordat een Bluetooth-ontvanger, als je dat continu aan wil houden, dan is je batterij in een paar uur leeg. Dus dan moet je gewoon, zeker op Android, op iOS heb je nog voorzieningen dat je device kan wekken als er een ander device in de buurt is. Op Android moet je het eigenlijk continu aanhouden. Je moet de app dus op de voorgrond gaan houden. Dat wil zeggen, dus je krijgt een melding in beeld dat je de app aan het gebruiken bent. Want op de achtergrond kan je maar 1 keer in het kwartier kan je ongeveer een meting doen op Android. En dat betekent dat als zo'n app de hele Bluetooth-hardware aan moet houden, continu om mensen te scannen, alle oude telefoons, die zetten dat niet aan, want dan is de app... We hebben nu al problemen met batterijen. Als Bluetooth dan zeg maar de hele tijd bezig is om te pollen van, is er iemand in de buurt? Dan gaat de batterij hard naar beneden. Ja, dat verwacht ik. Okay. Een ander ding, iOS zet Bluetooth automatisch 's nachts aan. Dat is ook wel leuk. Dat doet Android niet. Dus op Android zien wij dat het Bluetooth gebruik ongeveer 50%, 20 tot 50% van de mensen heeft op Android Bluetooth aan. Op iOS is dat veel hoger. Dat is 35 tot 40%. Dat komt gewoon omdat Apple zet het gewoon aan voor je. Dus ja, Bluetooth is eigenlijk op iOS eigenlijk redelijk ondersteund. Op Android is het waardeloos. Oké. Goed, als Bluetooth dan dat probleem heeft, dan zullen we zien hoe ze dat gaan oplossen. Is er een andere systeem? Zou je GPS kunnen gebruiken? Ja, GPS is minder nauwkeurig. Dat is echt. Wij gebruiken GPS met statistische benaderingen daarvan. Dus dan gaan we heel veel GPS-punten kunnen zeggen. Iemand is ongeveer ergens geweest. Maar dat is de nauwkeurigheid daarvan is lastig om te zeggen van ik zie nu dat iemand anders op dat, want dan moet je heel snel kunnen reageren. Dat kan je niet snel doen. Je weet ongeveer wel waar je bent en hoe langer je ergens bent, des te nauwkeuriger kan je dat doen. Maar om te zeggen van nou, iemand is op 1,5 meter afstand van een andere persoon geweest, dat is met GPS niet te doen. Nee, en binnen heb je natuurlijk nog veel grotere problemen om enige vorm van nauwkeurigheid te krijgen. Ja. Heb je dan nog een ander systeem wat we zouden kunnen gebruiken om proximity te krijgen? Enige is geluid. Geluid zou je kunnen gebruiken. Helemaal in het verleden zijn er goede systemen geweest die op basis van ultrasound geluid, dat je niet kan horen. Dat de microfoon dat oppikt, dat de luidspreker dat uitzendt. En daarmee kan je dus devices met elkaar laten praten. Heel vroeger zijn er appjes geweest die dat hadden. Alleen op een bepaald moment besloot Apple en Google om het recht op de microfoon, omdat de toestemming om je microfoon te gebruiken, om dat maar eens te gaan vragen aan mensen. Ja, en toen waren die apps in 1 keer verdwenen. Ja. Ik zie ook 60% van Nederland niet zeggen van ja hoor, deze app mag mijn microfoon. Ja. Omdat ik wel vertrouwen heb dat ik daardoor gewoon mensen tegenkom die dan corona hebben. Nee, dat die microfoons afluisteren, dat lijkt me geen goede privacy feature. Nee, dat is een beetje creepy natuurlijk. Hè, van mogen we even je microfoon gebruiken? Ja, dan weet je ongeveer hoe het moet gaan. Oké, hoe heet jouw website, Ronald? Wat is jouw bedrijf? Oh, Resono. R-E-S-O-N-O.
R-E-S-S. R-E-S. Rezono is het. Rezono.com. .nl. Dankjewel, Ronald. Ik ga dit eventjes publiceren als uitdaging voor de vragen voor de experts morgen. Nou, graag gedaan. Hoi.